Wil je dan even naar mij sturen? Of gewoon even uploaden op jouw kanaal even? Nee, maar gewoon als je klaar bent, ja? Maar ik stuur dan gewoon naar mij toe, ja? Heb je hem of niet? Dan is het toch al goed. Gaat hij nou naar iemand toe? Gaat hij nou naar iemand toe? Wie is de hacker eigenlijk?